Haide, Nineng, Namarilva. En dit is Spangtori. De vorige keer hadden we de vrouwelijke rituele namen. Nu zijn de mannen aan de beurt. Laten we per dag kijken wat de mannelijke rituele naam is. Zondag, Kwasi. Maandag, Kojo. Dinsdag, Kwamina. Woensdag, Kwaku. Donderdag, Jou. Vrijdag, Koffie. Zaterdag, Kwami. Wat zou jouw naam zijn aan de hand van de dag dat jij bent geboren? Sla deze video op zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.